heel bijzonder ongeluk op de Julianabrug op kerstochtend. De chauffeur heeft het overleefd. Hij reed in de richting van Punda en knalde tegen een auto aan en sloeg daarbij over de kop. De weg richting Punda was een lange tijd afgesloten voor het verkeer, maar zoals gezegd, de man heeft het overleefd en ligt nu in het ziekenhuis. Raffineria di Curaçao heeft tijdens de kerstperiode in een persbericht benadrukt dat de deal met de Clash Group goed is voor Curaçao. De deal werd begin van de week gepresenteerd en volgens de raffinaderij is het gunstig voor Curaçao dat Clash miljoenen gaat investeren om de raffinaderij in goede staat te krijgen. Er was de afgelopen dagen veel kritiek op de deal, maar de raffinaderij benadrukt dat Clash $15 miljoen per jaar aan erfpacht gaat betalen en een vast percentage voor elk verhandeld olievat. De afgelopen maanden is er flink onderhandeld over het deal, maar volgens de raffinaderij is dit het best mogelijke resultaat. De kerstdagen zijn dit jaar op Curaçao zeer rustig verlopen. Afgezien van een ruzie tussen een echtpaar waarbij gestoken is en een klein incident met een toerist in Bandabau is er eigenlijk nauwelijks iets gebeurd, zegt politiewoordvoerder Imro Zwerver. De afgelopen jaren kreeg Curaçao met kerst onder meer met verschillende moorden en doden in het verkeer te maken. Dat was dit jaar niet het geval. Vandaag begint de officiële verkoop van het vuurwerk op Curaçao. Dit jaar zijn er 18 verkooppunten en dat is aanzienlijk minder dan in de voorgaande jaren. Verschillende winkeliers hebben tegen de Extra gezegd er dit jaar van af te zien, omdat ze de afgelopen jaren de omzet flink zagen dalen. De afgelopen dagen zijn alle verkooppunten gecontroleerd op veiligheid. Privéverzekeringen voor medische kosten zullen in 2020 stijgen, zo stelt de Extra. Verder heeft de Sociale Verzekeringsbank SVB overeengekomen dat ze jaarlijks 176 miljoen gulden gaan uitkeren aan het nieuwe Curaçao Medical Center. Daarnaast wordt er elk jaar een vast bedrag van meer dan 15 miljoen gulden uitgekeerd voor de vergoeding van specialisten. Het totale bedrag is flink hoger dan wat het CEOS kon ontvangen per jaar. Volgens officiële cijfers was Kenley Jansen de beste reliever voor de Los Angeles Dodgers. De relief pitcher heeft indrukwekkende cijfers neergezet in de afgelopen 10 jaar. Jansen begon te spelen voor de Los Angeles Dodgers in 2010 en zoals bekend speelt hij nog steeds voor de Dodgers. De bekende Curaçaose muzikant John James Willekes is gisteren overleden. Willekes, beter bekend onder de naam JJ Cool, was de laatste tijd veel te zien tijdens Puna Vibes en ook tijdens concerten op Plaza Yoyo Korea. Hij studeerde muziek in Puerto Rico en New York. Hij overleed gisteravond in een ziekenhuis in Colombia.